Ik zie gewoon altijd in de meest uitdagende situaties kansen en mogelijkheden. Dat is een soort van mijn power. En die wil ik heel graag inzetten om mensen mee vooruit te helpen. Ik wil gewoon heel graag van betekenis zijn. En ik heb altijd die inner drive gehad. Ja, ik ben heel creatief, dat uitzicht niet bij mij in tekenen of wat dan ook. Maar voor mij gewoon dan, kansen zien in de grootst mogelijke problemen en mensen daar op de een of andere manier bij betrekken. Zodat zij ook denken van wauw, dat zou fantastisch zijn als we dit met elkaar kunnen bereiken. En om dat te voeden en die mensen met elkaar te verbinden. En om daar projectenplannen voor te schrijven en geld aan te verbinden, et cetera, alles wat er nodig is. Ja, dat vind ik fantastisch om te doen. Ik ben stadmaker, herontwikkelaar van gebieden. Ik ontsluit wat er aan kracht in een stad zit door echt heel specifiek met mensen in een stad daarover te gaan brainstormen, te gaan nadenken. Ik ben niet zo'n type die zegt van nou, laten we dat maar eens eventjes binnenskamers doen en niet allemaal te ingewikkeld maken. Maar ik ben juist benieuwd naar al die mensen in een stad en wat die voor ideeën hebben en wat die ook zelf kunnen bijdragen en welke kansen ze voor zichzelf daarin kunnen vinden. Ik doe dit werk al ruim 20 jaar. Ik ben echt een door de wol geverfde gebiedsontwikkelaar. En wat ik heb gezien is dat vooral in situaties van crisis, als er heel veel ontslagen zijn gevallen of als er grote stukken stad leeg komen te staan en je bent dan in staat en bereid om te kijken van wow, dat is vervelend, dat is moeilijk, maar wat biedt het ook voor kansen? Dan kun je echt werkelijk geweldige projecten realiseren. En ik heb er al meerdere mogen initiëren en uiteindelijk samen met heel veel mensen tot wasdom mogen brengen, want dit soort van projecten doe je niet alleen. We zijn nu in Domus Dela, het voormalige kloostercomplex Mariënhagen. Toen ik hier aan begon in 2011 was dit mijn reïntegratieprojectje na hersenletsel. Niemand wilde er zijn vingers aan branden. En ik dacht, oh, ik zie zoveel kansen. En hoe geweldig is het om daar op een dag als vandaag, om dan hier rond te lopen en te kijken van wauw. Dit is nu het eerste ceremoniehuis van Nederland waar je kunt rouwen, trouwen, maar ook zakelijke bijeenkomsten, diners, je kunt er logeren. Het is gewoon een heerlijke plek geworden. En hij is open en multifunctioneel toegankelijk. Dat is echt wat ik van de stad heb meegekregen. Zo van, als jullie dit dan herontwikkelen, alsjeblieft, laat ons dan welkom zijn. En dat hebben we ook zo gedaan. En het mooie is, kijk, de paters Augustijnen die zijn zo blij en zo trots. Want waar zij zich altijd voor hebben ingezet, voor het helpen van mensen, voor verdieping, voor bezieling, voor spiritualiteit, dat ademt deze plek nog steeds. Alleen dan op een moderne manier. En zij zijn zo trots dat ze hun erfenis in goede handen hebben kunnen overdragen en dat het nog steeds een factor van belang is in de stad. Het voelt voor mij echt geweldig om hier weer binnen te staan, want zoveel mensen hebben ook gezegd van dit kan niet, je kunt het niet herbestemmen op een manier dat het een publieke functie krijgt, dat elke Eindhovenaar of bezoeker hier mag komen. Zo vaak gezegd van het kan niet, het kan niet. En nou ja, moet je eens even kijken. En hoeveel mensen dat hier kunnen genieten. Ik word er altijd weer warm van. De grootste misvatting over mijn werk is dat het gaat over de harde kant. Dus over gebouwen neerzetten, over geld verdienen, procedures, dat soort zaken. En dat is wel belangrijk, dat is de helft van de medaille. Maar de zachte kant is minstens zo belangrijk. Zo van, hoe maak je een gebied weer van betekenis voor mensen? Hoe zorg je dat er maatschappelijke waarden gecreëerd worden? Om iets te noemen, dat er banen gecreëerd worden. Dat je prachtige plekken realiseert waarvan mensen zeggen van wauw, daar ga ik graag naartoe. Nou, al die dingen die iets betekenen voor mensen en dat je dat ook samen met mensen creëert, ja, dat is zo belangrijk in mijn manier van werken. Ik heb dit project begeleid namens de gemeente Eindhoven. En iedereen was het erover eens, de stationstunnel in Eindhoven, die moest veel breder worden. We gingen met 80.000 mensen door 5 meter tunnel, dat was te smal. En ik dacht, wauw, als we nou eens gewoon naar de oostkant uitbreiden
En dan kunnen we dat doen met behoud van het gebouw. Dan komen we veel centraler uit in het gebouw. Dan graven we het een beetje uit. Nou, het zou niet mogelijk zijn. En als je nu binnen gaat kijken, dat is precies wat er is gerealiseerd. Dit hadden we eigenlijk al heel snel bedacht. We willen gewoon onder de sporen door uitgraven en dan wat dieper. Zodat je ook wat meer hoogte en wat licht en lucht hebt. Het kost uiteindelijk $500.000 meer op een project van €70 miljoen. En nou hebben we dit. En het Centraal Station komt weer echt centraal te liggen. En ik heb hier de basis gelegd voor dit grote project. En uiteindelijk hebben we er tientallen, misschien wel honderden mensen aan gewerkt. Dus ik sta altijd aan de start van dingen. En als ik mensen kan meenemen in mijn ideeën, in mijn gedachtegoed en de financiering kan regelen en de partijen erbij kan betrekken, uiteindelijk wordt het dan iets heel groots. Mijn werk geeft me heel veel energie. Ik vind het fantastisch om dit te mogen doen. Maar het is niet dat ik ongebreidelde energie heb. Zo is het niet. Ik ben hersenletselpatiënt. Ik moet ontzettend goed op mezelf passen. Om ervoor te zorgen dat ik gezond blijf. En mensen zien het niet aan mij. Ik heb altijd hoofdpijn en veel minder energie dan een normaal mens. Maar ik kijk altijd naar wat wel kan. Dat doe ik in mijn werk. En dat doe ik ook voor mijn gezondheid. En daardoor kan ik zo ontzettend veel doen. Ja. Ik moet wel heel goed op mezelf passen. Want ik ben natuurlijk een enthousiasteling en ik wil altijd heel veel. En daar heb ik mee leren omgaan. En ik merk dat ik mensen om me heen op dat vlak ook mag inspireren. Toen ik het ongeluk kreeg, inmiddels 12 jaar geleden, hadden we net dit huis gekocht en mijn dochter was 1 jaar oud. En ik ben altijd bezig met hoe dingen beter kunnen. Dus ik had grote bomen en struiken laten aanrukken voor in onze tuin bij een nieuwbouwhuis. Dat was nog veel te kaal. En ongelukkigerwijs is er een van die bomen is op mijn hoofd beland. Ja, en dat had een hele grote impact. Want in 1 klap kon ik niet meer lopen, niet meer praten, niet meer denken. Ontzettend veel hoofdpijn. Ja. Ik ben toen een half jaar lang binnenstebuiten gekeerd in allerlei ziekenhuizen. Gewone ziekenhuizen, academische ziekenhuizen. En na dat half jaar zeiden artsen, we kunnen je niet opereren, geen medicijnen geven. Je moet ermee leren leven. Maar ik kon niks. En ik dacht, ik heb nog zoveel te doen. En gelukkig heb ik me opengesteld voor allerlei alternatieve therapieën. Mijn familie, mijn lieve ouders, die kwamen met allemaal voorstellen. En ik heb het allemaal gedaan. En op een gegeven moment kwam ik bij 1 therapie, Chinese geneeswijze. En ik was daar 1 keer geweest en ik voelde me een heel klein beetje beter. Voor het eerst sinds 7 maanden. En toen ben ik daar 2 jaar lang in therapie geweest. 2 keer in de week moest ik daar naartoe. En zo ben ik stapje voor stapje voor stapje steeds beter geworden. Ik heb altijd heel veel dromen en heel veel plannen. En ik heb natuurlijk ook nog een gezin met 2 kinderen. Dus hoe combineer je dat allemaal? Hoe doe je dat allemaal? Zeker met mijn gezondheid. Dus zoals ik het doe is, ik ben gewoon heel bewust aan het plannen. Ik ben ook een planoloog. Elke dag weer zo van, oké, hoe voel ik me en wat heb ik te doen voor mijn gezondheid? En wat zijn de allerbelangrijkste dingen die ik vandaag te doen heb? En die doe ik eerst. En dan, als ik er nog tijd over heb, doe ik andere dingen. Maar ik hou gewoon zo de focus op datgene wat ik echt voor elkaar wil krijgen. En daardoor zet ik ook stappen. En heel veel kleine stappen samen zijn een reuzensprong. Zo doe ik dat. Ja, we zijn op een belangrijke plek voor mij. We zijn op Strijp S in Eindhoven, het oude Philips-complex. En hier ben ik aan begonnen in 1998. Was ik nog student, 23 jaar. En in die tijd ging het eigenlijk helemaal mis in Eindhoven. Er werden 14.000 mensen ontslagen bij Philips en ook nog een heleboel bij DAF. En dat was ongeveer 1/3 van alle arbeidsplaatsen in de stad. En toen kwamen er ook nog allemaal grote gebieden vrij, zoals hier dit Strijp S, met 350.000 vierkante meter te herontwikkelen. Heel veel rijksmonumenten. Er was een beetje zo'n vibe in de stad, zo van ja, het is een beetje het einde van Eindhoven of zo. En ik dacht, oh, wat een kans. En ik snapte niet dat andere mensen dat niet zagen. Dus ik ben toen heel erg gaan kijken van hoe kan ik mensen daarvan doordringen. En dat heb ik gedaan door gewoon een hele uitgebreide analyse te maken, ook in de historie van het gebied te duiken. Daarin ontdekte ik de pioniersgeest van Philips.
Ze hebben hier de radio uitgevonden op het terrein in het NatLab. Toen ze dat hadden gedaan, toen hebben ze vervolgens moesten ze fabrieken hebben om die radio's te maken. En er zijn al deze grote gebouwen in 2 jaar tijd uit de grond gestampt. Want dat ging op z'n Philips meteen voor de wereldmarkt. En die pioniersgeest, dacht ik van wauw, als we dat er weer een beetje in krijgen, dan kan dit gebied zoveel gaan betekenen voor de stad. Want we waren toen die stad van innovatieve technische mensen. Maar dit zou zo'n mooie plek kunnen zijn om de creatievelingen, de levensgenieters, de designers aan de stad te verbinden. En ja, zo hebben we het gebied eigenlijk ingezet uiteindelijk. En dat is het ook geworden. De cacaofabriek is al een mooie plek, maar er kan hier nog veel meer ontstaan. Er zitten hier een aantal bedrijven in de cacaofabriek en voor de rest heel veel publieke functies, expositieruimte, restaurant, terras. Dat zou ik graag meer massa willen geven door hier een bedrijvencentrum te vestigen. En daarbovenop kan mooi gewoond worden in lofts. En die kraambaan, die is natuurlijk fantastisch. Die staat er nou een beetje bij. Ja, kunnen we daar niet veel meer gebruik van maken? En we zitten hier aan het kanaal. Prachtig mooi. Zouden we misschien iets kunnen met het water? Je wordt helemaal niet gebruikt. Misschien een paar kajaks, een aanlegplaats. En zo kijk ik naar deze omgeving van welke kwaliteiten zijn hier allemaal nog meer te realiseren. Als we en denken. En dan haal ik niet alleen de creativiteit uit mezelf, maar vooral ook uit waar is hier in de stad behoefte aan. Wat ik er boeiend aan vind is dat het nog veel meer kan worden dan dat het nu is. Het kan echt een bruisende chocolate hotspot worden. Waar mensen van heinde en verre naartoe komen. Zo van nou, dit moeten we gezien hebben. En dat heeft het nu nog niet, maar dat kan het wel worden. En dat wil ik ontsluiten. Mensen vragen wel eens van hoe doe je dat dan? Hoe neem je al die mensen mee? Nou ja, wat ik ontzettend leuk vind om te organiseren zijn brainstorms. Ontwikkel-events. En meestal een serie ook. Dus bij een eerste ontwikkel-event dan zijn er misschien 30 mensen. En dat praat zich een beetje rond. En bij het derde zijn er al 150 mensen. En dat zijn mensen van verschillende pluimages. Mensen die in de buurt wonen, maar ook projectontwikkelaars, studenten. Mensen die denken van, oh, misschien is hier voor mij wel iets in te doen. En die komen daarop af en die denken mee. En dat genereert een enorme rijkdom aan ideeën. En wat ik altijd zie is van als mensen alleen maar gaan kijken van, oh, wat kunnen we bouwen? Ja, dan komt het niet van de grond. Dan vinden mensen het niet interessant. Maar als ik ga kijken van, wat kunnen we bouwen aan communities? Welke kansen kunnen we creëren voor werkgelegenheid? Welke fantastische plekken die er nu nog niet zijn, kunnen we met elkaar creëren? Welke oude panden die er misschien verloren bij liggen, kunnen we een nieuwe functie geven? Nou ja, dan gaan mensen dus echt op aan en vinden ze het ook geweldig om mee te denken. Mijn grote droom is om heel veel steden tegelijk te helpen. Om heel veel mensen te inspireren en te helpen om hun dromen te articuleren en met elkaar tot een enorme rijkdom te brengen. Dat is mijn droom. Daar wil ik zo graag een soort van katalysator in zijn. Hoe ik dat ga doen? Ik zie het voor me dat ik online en offline masterminds en ontwikkel-events ga organiseren. En dan, om mensen te helpen om ook op die positieve vooruitkijkmanier te denken en om zelf aan de slag te gaan om overal prachtige plekken te realiseren waar nu nog misschien leegstand en neergang is, maar waar ruimte is voor geweldige nieuwe dingen.